J'habite seule avec maman dans un très vieil appartement rue Sarrazate. J'ai pour me tenir compagnie une tortue de Canaries et une chatte. Pour laisser maman reposer, très souvent je fais le marché et la cuisine. Je range, je lave et j'essuie. À l'occasion, je pique aussi à la machine. Le travail ne me fait pas peur. Je suis un peu décorateur, un peu styliste. Mais mon vrai métier, c'est la nuit que je l'exerce travesti. Je suis artiste. J'ai un numéro très spécial qui finit en nu intégral après striptease. Et dans la salle je vois que les mâles n'en croient pas leurs yeux. Je suis un homme, comme il dit. Vers les 3 heures du matin, on sort manger entre copains de tous les sexes dans un quelconque bar tabac. Et là, on s'en donne à cœur joie et sans complexe, on déballe des vérités sur des gens. Mais on le fait avec humour, enrobé dans des calembours. Even heel rustig. Die mag onder. Even kijken. Die kan niet anders dan mee. Ja, maar heel zachtjes, hè? En ho is ho, hè, Peter. Heel rustig, hoor, Peter. En eerst moet het heel rustig, want dan breekt het touw gelijk al. Ja, niet te dicht bij het touw. Weg bij het touw, weg bij het touw. Oh. Tenen weg, bij jou ook tenen weg. Ja, zit je naast het trekken? Ja. Ja, maar net hoor, maar net. Touw weg. Glijden? Goed idee, Jan. Ja, we zitten de kleden in één blok door, dat houdt niet tegen. Ja, nee, maar dan komt hij. Ja, we kunnen naar voren klappen, hè? Handen weg en nee, hij gaat. Handen weg. Ja, hij staat. Kijk. Wat goed! Jan, geweldig! Mes cheveux, comme un pauvre clown malheureux, de lassitude. Je me couche, mais je ne dors pas. Je pense à mes amours sans joie, si dérisoires. À ce garçon beau comme un dieu, qui sans rien faire a mis le feu à ma mémoire. Ma bouche n'osera jamais lui avouer mon doux secret, mon tendre drame, car l'objet de tous mes tourments passe le plus clair de son temps au lit des femmes. Nul n'a le droit, en vérité, de me blâmer, de me juger. Et je précise que c'est bien la nature qui est seule responsable si je suis un homme, comme il dit. Dat jij dat nog wel meemaakt, jongen, dat wij dat op de film kunnen zetten. Ja. Maar als je dit filmpje op internet zet, komt er geen gas meer als jij op deze manier je gasten gebruikt. YouTube zetten wij op YouTube. Ik lees het gedicht rond de bol. Il n'y a vraiment plus rien qui te retienne. La couleur de ce destin n'est plus la tienne. Et ce qui te tend les mains vaut la peine. Il te faudra
que choisir cette fois. D'hier il n'y a que le bien que tu emmènes. Wat is dit nou voor steen? Ja, dit is gewoon zandsteen. Is die goed? Kijk, hetzelfde als waar ze huizen van bouwen. En die groeve is hier vlakbij. Ja, goed, zo, laat niet meer los. Maar je moet wel een fundering hebben in een huis van dat soort steen. Dronk de hond. Dan kijk je vast. Peet, ik vind de kleur niet passen. Comment on s'égare pour mieux recommencer. Le moment est arrivé. Hij moet nog vastgezet worden, hè? Vertel je er nog wat aan? Over die hond en die sokkel? Ja, de hond heeft een sokkel. Ja, dan moet je er even bij blijven staan dat ik het een beetje kan opnemen. Niet zo. Ja, er zijn geen opnames natuurlijk. Het stuk plataan komt daar vandaan. Ja. Die heb ik afgezaagd. Oh, niet. Toen ik nog niet wist hoe je een boom moest knotten. Oh. Nee, die heeft mijn buurman eraf gezet. Oh, ja. Dus ik ben helemaal helemaal gek, want we knotten hem meestal. Kijk, net zo zie je. Ja. Maar die was er al af voordat ik er eigen had. Toen dacht ik, die moet terug. Ja. En nou is hij terug. Ja, hartstikke mooi. Is terug. Het is een beeld geworden wat hier thuis wordt. En het is een hondvarken. Een hondvarken. En wie heeft dat gemaakt? Een rondkunstenaar uit Raalte. Dorpsdichter Benne van Solingen. Oh, nou mooi. Benne Solingen. Ja, die doet hier, die komt hier elk jaar maanden ik ben Benne. logeren. Ja. Maanden. Hopeloos, Peet. Maar goed, dan maak ik dan uit zo'n stronk met allemaal takken. Probeer je dan iets te maken. Ik heb dat nog nooit gedaan, maar één keer moet de eerste keer zijn. En het moet een hond zijn die graag naar zijn baasje terug gaat. Ja. Zo proberen we hem te stellen. À te redevenir et s'en aller. Comment s'égare. Ja, bijna fantastisch. Ja, fantastisch. D'accord, il existait d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider dans ce silence amer. J'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. Petite fille, moi souvent te réclamais presque. Nou, we zijn hier in Rasteljoe in de Dordogne bij Peter en Leontien. En daar kamperen wij, en wij zijn Jenneke en ik. Maar we ontmoeten heel veel mensen, waaronder onder andere Jan. En ik ben zelf dorpsdichter van de gemeente Raalte. En ja, ik voelde me een beetje verplicht om ook een gedicht te maken over deze prachtige plek. En dat gedicht is als volgt. Super prachtig Rasteljoe. Ik wil ieder jaar graag naar je toe. Het is machtig mooi bij je te zijn, met onweer, regen, zonneschijn. Je rust, je stilte, alles puur. Je camping in Gods mooie natuur. Je wind, je zon, je wolkenpracht, miljarden sterren in de nacht. Je buizerds, reeën in de wei, Rasteljoe, je maakt me blij. Maar Peter en ook Leontien, het is fijn om jullie hier te zien. Gastvrij, behulpzaam en spontaan geef je samen hier de leiding aan. Genoten hebben wij frequent in jullie ingerichte tent. We zwommen, jeu de boelden wat, we sliepen in de dag een gat. We waren lui, maar heel relaxed en hebben urenlang gekletst. De weken regen zich aaneen. Het leek wel of de tijd verdween. Vakantielof, dat komt jou toe. Paradijselijk Rasteljoe. Nou, was getekend Benne Solinger.
Zeg maar wat het is. Ja, ik weet het. Ik zie een mond, ik zie een vogel die verbaasd kijkt naar die mond en een muis. Je zou ze kunnen bewijzen. Maar het is het niet, het is het oor natuurlijk met een oog en een... Ja, maar de trap staat er wel weer op. Staat er mooi op tekenen. Ja, perfect. Het zijn wel bijzondere natuurlijk, hè? Het zijn hele gekke, ja. Sœur jumeau, frère de rien, mais qui es-tu? Tu es mon plus grand mystère, mon seul lien contigu. Tu m'enrubans et m'embrionnes, et tu me gardes à vue. Tu es le seul animal de mon arche perdue. Tu ne parles qu'une langue, aucun mot déçu. Celle qui fait de toi mon l'être reconnu. Il n'y a rien à comprendre et que passe l'intrus qui n'en pourra rien attendre. Car je suis seul à les entendre, les silences, et quand j'en tremble, toi, tu es mon autre. La force de ma foi, ma faiblesse et ma loi, mon insolence et mon droit. Moi, je suis ton autre. Si nous n'étions pas d'ici, nous serions l'infini. Zalmtartaar van gerookte zalm met gevulde eitjes met verse zalm. Daarbij heb ik een stukje avocado en een stukje bruine tomaat. En dan zal ik even uitleggen waarom ik er zo lang over gedaan heb vandaag. Het is namelijk een bijzondere avond. Omdat Jan en Kobi weggaan, omdat Peter en Joke weggaan, maar vooral met mensen die hier komen worden bekenden. En we hopen dan dat ze vrienden van Rastajoe worden. Zelfs op lange termijn, want Ben en ik hebben toch wel een bijzondere relatie, want wij mailen het hele jaar met elkaar. Ja. En ik blijf op de hoogte. Ik doe het ook af en toe. En nee, Janneke doet het ook af en toe. Alleen haar mails komen dan niet aan. Wat daarmee gebeurt, weet ik niet. Het vlees van de confit de canard. Confit de canard, weet u wat dat is? Dat is de methodiek om nacht in het peper en zout, of er wordt peper en zout, volgende dag spoelen we het af en dan leggen we het 5 uur in een mengsel van 1 ganzenvet om het te conserveren. En dan bewaar je het, maar het is een beetje bleekscheterig en dan doe ik het nog even bruin maken. Maar dit heb ik dus, mensen zitten altijd met de bordjes te klungelen, dus ik heb het vlees eraf gehaald en het vet. En dat zit onderin, een heel klein beetje rode wijnsaus. En daarbovenop de puree van aardappels en knolselderie. Dat noemen we hier een parmentier. En dat zit in uw bakje. Ja. Dus je moet, het bakje is wel warm natuurlijk. Ja. Daarbij heb ik een ratatouille van groenten van het seizoen gemaakt. Dat is dus courgette, gele groene, aubergine, tomaat, celery, een beetje venkel. Ja.
qu'un petit espace, une toute petite trace, un petit mal qui reste, tout ce que tu détestes. Je prends ma petite place, d'un trait de larmes j'efface les souvenirs terrestres qui traînent dans ma veste. Bambina, tu me manques. Qui dove il mare luccica, dove tira forte il vento, su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue di te bene sai. Vedi le luci in mezzo al mare, le sole notti là in America, sai erano solo le lampare, la bianca scia di un'elica. Senti il dolore nella musica, si alzò dal piano forte, ma quando viene a uscire dalla nuvola gli sembrò più dolce anche la morte. Poi guardo negli occhi la ragazza, due occhi verdi come il mare, poi all'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare. Te voglio bene assai, ma tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue di te bene sai. La potenza della lirica, dove ogni dramma è un falso, che con un po' di trucco e con la mimica sai puoi anche diventare un altro. Così diventa tutto piccolo, anche le sole notti là in America. Rivolti e vedi la tua vita come la scia di un'elica. Te voglio bene assai, ormai che scioglie il sangue di te bene sai. Te
douce. J'ai peur d'oublier le mal que ça fait. Comme une revanche sur le manque et l'absence. Vers 5 heures du soir, quand le ciel s'en va, même si ça dérange, ma vie est le bon sens. Je ne peux pas m'en passer comme ça. Tu reviens et ça recommence. Je veux croire encore à la chance. Je m'abandonne à l'évidence, même si j'ai peur. Je suis mon cœur. Toujours en partance vers une longue errance, au cœur de nulle part où l'amour se noie.